De oproep van de voorzitter van de Centrale van Landsdienarenorganisaties, Ronald Hooghart, om te protesteren tegen het beleid van de regering, heeft vandaag enkele tientallen mensen op de been gebracht. De menigte had zich verzameld bij het standbeeld van Kwaku te Ondrobong en liep door de straten van Paramaribo. Michael Salons, voorzitter van de werknemersorganisatie Openbare Werken, zegt dat de vakbonden een grotere massa op de been willen. Alles wat je doet, wat je ook doet, wat je doet, wat je doet. We zien de complaining is niet. Het is mogelijk. De takitak eet, maar je moet bijna zijn. Wat is paramonie comité? Dan maar je moet bijna wat koers op de bak. En alles mij vieren. Alles mij vieren. Maar kennelijk, dat is nog zo ver voor contact straat. Wel, heeft nog niet zo ver. No, weet je. Dan nog moeten nog zo ver. Dus ik verwacht dat het zal gaan aanzwellen, want we zijn ook al bezig met andere organisaties praten. In deze is de CLO begonnen. Ik ben met mijn organisaties direct ingekomen waarbij we de CLO ondersteunen. Maar we zijn bezig te praten met andere groeperingen, ook andere vakbonden. CLO-voorzitter Ronald Hooghart zegt dat het steeds stijgen van de koers moordend is en de huidige economische situatie verergert. Het volk heeft het recht om te protesteren en de acties die gevoerd worden mogen zij ondersteunen zonder vrees voor rancune. We kunnen hier oppositie. Tak, met de koto. NPS, NDP, we hebben allemaal. Allemaal. En we kunnen coalitie met de koto. Wakabaka de leider. Ja. De totorose van Pondo. Met de grand tangi de kuja. En ook toe. En ook toe de sma. Messi. Messi massa sangjaso. Sang. Messi massa joy. Messi massa sangjaso. En ook toe koluku massa Belfort jaso. Hooghart stelt dat de strijd ook door volksvertegenwoordigers gevoerd moet worden. Hij merkt op dat er verandering moet komen in het denken van beleidmakers en van de volksvertegenwoordiging.